Ik heb Jacco echt nog nooit zo. Yo mensen van mijn kanaal, ik heb net een videootje gemaakt. Nou, Mark is gewoon onbespreekbaar. Het is gewoon een blunder. Ik had die videootje, ik had Ed Sheeran gedaan, maar het is niet zo echt gelukt van. Wow, de lama, je kan echt goed. Laat me zo zeggen, ik word niet de Ed Sheeran. Nee, ik word niet de Ed Sheeran. Dus weet je wat we gaan doen? We gaan als eerste die verdomde buurman doen, want die had ik ook gedaan. En na. Maar dacht van, weet je wat, ik doe die video niet, want het is 23 minuten en ja, ik heb alleen maar lopen kloten. Dus we doen die. Nee, het was geen ongeluk. Het was geen ongeluk. Mark heeft aan die remmen gezeten. Weet ik zeker. Ik weet het hoor, maar door Mark ligt Philip nu in coma. Daar komt hij. Waarom stream je hier niet in? Waarom ben je niet naar de politie gegaan, zoals je al beloofd? Dat gaat niet, Bonnie. Hey, ik heb het haal. Kom even zitten, stil allemaal. Maar meneer, waar gaat het over dan? Over die verdomde buurman. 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 Wat is er aan de hand? Tegenover mij woont een hele rare man. Ik hoorde gekke dingen schreeuwende kinderen. Midden in de nacht, daar schrok ik wakker van. Ik keek uit de raam, wreef me in mijn ogen. Toen keek ik hem aan. Was niet te geloven, hij blokkeerde mijn spijkers en sloten. Dat doet me niet, ik ben heen gelopen. Ik doe het aan en stil me stil. Ik heb alles stuk gemaakt en wat ik wil. Vreemd is. Ik was wel vervelend. Zo, hallo. Blijf staan. Ik ga van kamer tot kamer. Met de koe voor de hamer. We zullen in liggen raden. Ik mag hem zelf niet verraden. Oké, okay, daar gaan we. Oh nee, hij staat er. Ren weg, is hier later. We gaan haten, maar ik heb een hekel aan die. Die verdomde buurman. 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 Yes, dat je mijn gangen loopt. Ik ben lijp en ik ken taekwondo. Oh nee, vechten kan ik niet. Maar als ik snel ben, dan heeft het mensen niet gezien. Er wees hier. Rennen voor het leven. Verstopt in een kast. Ik probeer te beven. Hey jij. Ik kom je halen. Ik word gek voor jou. Maar ik ben sowieso gek, en de blauw. Je moet weten wat de buurman stopt. Het lijkt me net alsof ik in nu klopt. Een gouden appel, ze zei het even duur. Een vette vriend, maar geen gouden buur. Ik heb kamer van kamer. Met de koeven te hamen. Sleutelen in de lade. Ik mag mezelf niet verraden. Oké, daar gaan we. Oh nee, hij staat er. Ren weg, zie je later. We rennen hard, maar ik heb een hekel aan. Die verdomde buurman. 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 Oh. En dan gaan we nog twee andere nummers doen. Want ik had ook nog eentje gedaan die bij het thema hoort van deze maand nog steeds. Want het is nog steeds de LGBT thema. Oké. En tegen mij zeggen dat ik psychiatrische hulp moet zoeken, maar heb je er zelf gezien. Volgens mij moet zij dat gewoon doen. En Christa geeft Mark bij de politie aan. Ik voel me al verantwoordelijk dat ik. Oh, nee. Dat ik niet nog meer slachtoffers maak.
Wie weet wat hij nog meer kan doen. Maar daardoor krijgt Christa nog meer problemen. Die scheiding moet er komen, ja? Zo, en dan Over. Sophie zei ja. Kijk, deze nummer heb ik ook gedaan. Wat dacht ik van, oh nee, weet je wat? Weet je wat, ik zie jullie zo. De verfilming van de wereldberoemde roman. En we zijn er weer. Daar komt ie. Ik zit op mijn fiets onderweg naar Sophie en bel vervolgens bij haar aan. Ze doet open en nu maar gaan hopen of ze wel met me uit wil gaan. Kom ik dit tegen, komt ongelegen, oh, kijk en zo. Bloemen gegeven, wil blijven leven, oh, dan voor de Jumbo. Ja, met Sophie, want Sophie zei ja. Zoek me naar de bioscoop, krijg korting, dus het is goedkoop. Want Sophie zei ja. Koop een bosje bloemen voor haar, schrik me dood, want Daddy staat daar. Ik zei nee tegen Daddy, Sophie is met mij mee. Dat vind ik mooi, oi, oi, oi. Want Sophie zei ja. Daddy gooit met popcorn en dat boeit me niet, van Sophie die zei ja. Sophie zei ja. Ik zit in een restaurant en wandeling langs het strand, maar Day, die volgt ons met haar squat. Sophie die is het zat, dus ga nu naar een bad en ik ga naar het kruidvat. Zo ik deed tegen, ik heb klappen gekregen, oh, dit is een euro. Ja, ik kijk erin. Pizza te eten, er was niet te vreten, oh, like deze video. Met Sophie. Want Sophie zei ja. Samen naar de bioscoop, krijg korting, dus het is goedkoop. Want Sophie zei ja. Koop een bosje bloemen voor haar, schrik me dood, want Daddy staat daar. Ik zei nee tegen Daddy, Sophie is met mij mee. Dus dat vind ik mooi, joi, joi, joi. Want Sophie zei ja. Ja. Sophie lijkt op mijn ma. Ze wil me trouwen, ik ben kauwgom aan het kouwen. Want Sophie zei ja. Samen. Heb je ook zo op haar? Sophie zei ja. Samen naar de bioscoop, krijg korting, dus het is goedkoop. Want Sophie zei ja. Koop een bosje bloemen voor haar, schrik me dood, want Daddy staat daar. Ik zei nee tegen Daddy, Sophie is met mij mee. Dus dat vind ik mooi, joi, joi, joi. Want Sophie zei ja. Weet je zo met popcorn en dat boeit me niet, want Sophie die zei ja. Oké, en dan het laatste nummer. En dat gaat over. Ook over LGBT. Of had ik die al gezongen? Die had ik al gezongen volgens mij. Maar ja, ik doe het gewoon. Ik doe het gewoon. Is de manneke. Zo, oké, en dan doen we. Blijf. Jezelf. Wat dacht je hiervan? De Renault Zoe rijdt je onbezorgd naar het beste restaurant. Geweldig. Lyrics. Naar die heerlijke taart van je oma. Ja, blijf jezelf. Dan hier. Blijf jezelf. Dit is het laatste nummer, jongens, dus hierna ga ik afsluiten. Dit valt een heel stuk mee dan de vorige video die ik heb gemaakt, maar niet heb gepost omdat ik hem heb verwijderd. Hier komt ie. Hierbij moet ik even
Daar komt hij. Ik had gewoon tijd om een slok te nemen, joh. Kijk, doe gewoon weer dit. En dan kan mijn camera weer gaan leggen. Leg Spike. Start je nog sterk met Carpadan van Alture Icon-proteïne. Nou ja, als je nou niet bij hem in de buurt komt, neem dan gewoon de verstegen mix voor A. Verstegen haalt daar specerijen bij de oorsprong. Ze zijn allemaal gelijk. Iedereen hoort er toch bij? Zwart, wit, rood of grijs. Je leeft mee met de tijd. We weten wie we zijn. We leven soms met de pijn. Maar dat is te verzachten. Dus leef zoals je wilt zijn. Dus geef je weer de kracht. En jij bepaalt wie je bent. En je bent zoals je bent. En gaat voor niemand aan de kant. Je moet jezelf ontdekken. En je ziet een verschil zand. Vandaag zullen komen en je hoeft niet meer te dromen. Ik ben een jongen, ik val op meisjes. Dat noemen ze een hetero. Hij is een jongen, hij valt op jongens. Dat noemen ze een homofiel. Zij is een meisje, zij valt op meisjes. Dat noemen ze een lesbische. Zij valt op meisjes, zij valt op beiden. Ze seksueel. We brengen mensen hier naar beneden. Voel jij je soms down? Wit in het verleden? Ah, kom op nou. Jij bent toch te sterk verwoorden? Jij kan het toch goed verwoorden? Je bent toch goed voor mijn familie? Nee, we moeten een hele kleine ruzie, hè? Dan waait het wel weer over. Als je kijkt naar boven, de hemel is groot. Dan kun je jezelf herkennen. Geloof in jezelf. En laat je het nu bekennen. Come on. Er is voor iedereen liefde. Dus ook voor jou. Je komt de ware wel tegen. En anders, hou ik wel van jou. Ik ben een jongen. Ik val op meisjes. Dan noemen ze een hetero. Hij is een jongen. Hij valt op jongens, dan noemen ze een homofiel. Zij is een meisje, zij valt op meisjes, dan noemen ze een lesbische. Zij is een meisje, zij valt op beide, dan noemen ze biseksueel. Ja. Hou van elkaar, man. Ongeacht je geloof, ongeacht je geaardheid, je leeft maar één keer, dus leef het goed. Dit was het laatste nummer, jongens, dus ik check jullie later nog. En auteurrechten kunnen van mij deze keer de pot op, want deze was wel bijzonder. Dus jongens, ik check jullie later terug. Houden!